bom dia de nossa parte, oyente, um dia mais nós temos ponto de enfoque e que como invitado nós temos o líder político do Movimento Futuro Corsou, senhor Gerard Francisco Scott. Senhor Scott, felizmente, danke de aceitar a nossa invitação aqui. Felizmente também ao senhor Juni Joseph e de mês também felizmente na tour oyente do programa Enfoque. Sim, senhor Scott, lo me quer começar gradualmente nós tacana vai passar de diferente de ponto, não tomando na nota que for de dia depois da eleição, dia 5 nós notava tem contato, é decir, nós que começar já cana bem arriba, dia 5 eleição, se me mestre pontrabo qual vai que sentimento não tá depois da eleição, resultado com a boa experiência aqui. Bom, uma organização política que obviamente depois de 6 anos de existência, nos tour saco nos vida diário não é mais fácil de política, hopi ataque, fundação não fantasma, oponente não político, ministro não sentado em governação, então hopi coisa passa de último 4 anos, hopi palavra não com a direção de nossa organização, corte gedeng com nossa entama contra, entre outros, ministro de Justiça, para ela rectificar sua palavra ofensivo, que ela expressar na outro rádio, na rádio aqui na Corsou, tem sessão de notícia. Ora, vai walk back, inderdaad, tudo qual aconteceu último 4 anos depois que nossa sala eleição de 19 de outubro de 2012. Estava de um ano com o reto não com outra organização política, obviamente, não tem. Nós MFK malchi de por trato dia, não temos malchi com outra organização política. Den oposição, 4 anos largo, nós dedicar tempo na organizar nossa organização. Não olvidar que nós nasce 7 semanas para a eleição de 27 de agosto de 2010. Nossa forma governo de 5 dias, 6 semanas depois, e acaba nós assumir a responsabilidade da governação do país aqui. Então, a MFK estava uma organização política que de mês nasce de uma circunstância de pressão de tempo e nossa organização como organização mês atenção necessária a vai mesura na governar o país durante o pueblo tempo e também energia de ação que nós vai implementando segundo o governo vai avançando. Que nos últimos 4 anos nós dedicamos a disciplina de trabalho dentro da nossa organização interna e está agradecida bestuur com a Sali 2 anos passados, bestuur com a AUE a 30 naturalmente a contribuir para a nossa disciplina de trabalho interno que se mitei of minotei nossa oficina da abre de jaluna para jabiarne turma inta de 8 horas para 5 horas da tarde cumprindo com a tarefa que nós como organização a estipular 6 anos passados e essa aqui para 6 anos largo. Política, obviamente, depois de 5 de outubro, da 13, com resultado. Nós temos empatar na 4 assentos, não tem nenhum país aqui na fórmula de assento, nenhuma organização mais grande que nós. Esse é o caso também na 19 de outubro de 2012, com nossa sala com 5 assentos, e aqui com 4. Nós vai atrás com 1 assento, e depois de uma organização política sentada em governação com 3 ministros e 4 parlamentários para 3 anos e meio de Estado de coalição, a MFK tem resultado na nossa vista que nós temos agradecidos e também o povo de Corsou para a confiança ainda de nossa direção. Não está um período de 4 anos fácil, ataque, botim publicidade também e campanha mediática negativa rondou de nós que é caso Babel que não usa também como tool mediático para difamar praticamente saca a conclusão que nem é Western mesmo a terminar de concluir processo caminho com maneira nos tursa que de país aqui tanto que não tem veredicto onherroepelijk
maneira não sabia provavelmente que de binar não acaba. Não obstante de tudo isso aqui, MFK com resultado com presença do parlamento de Kosovo com 4%. E esse aí nós está agradecido pe e votadora é 10.671 votadora aqui, obviamente tá motivo principal para que MFK que tu vai com 4% representando o povo de Kosovo. Sim, senhor, se me seguimos, senhor, Scott, maneira bota bisa, não obstante tudo o que não, que o Bob Mesa acaba de mencionar agora durante 4 anos atrás de Lomba, bota considerar o resultado como logro hoje. De país aqui, personalmente, como líder de MFK, nos liderazgo há bastante voto com outro líder de país aqui. E me te quero nós cinco que conclusão que o liderazgo e visão que o MFK bota riba mesa e nossa campanha 6 no largo drentando barrio na Kosovo arranha é máximo sostém com diferença de quase 2.000 e pico voto com liderazgo que também tem 4% e que apenas tem 168 votos, mas tanto que nós passina batuta de formação de governo vai na direção, me tá querendo nós me está satisfeito. Me tá bolivisa, no? Se me tem que o que passa com uma organização política governando o país 4 anos largo, com presença de ministro na número e também parlamentário na coalição sentada em parlamento, a disparcer fora mapa político, então não tá tinha ataque que nós estava dating, nós resistir. Obi bom, anto totalidade e voto não que nós há, não obstante de toda calúnia não de nossa direção, a sabe de manter não voto de confiança de nossa direção. Então, nós agradecemos aqui, nós está aceitar também o mandato do povo com respeito, com honor, e também nós lo sele com humildade que sempre nós fazemos nosso trabalho de último 4 anos, me digo bisabo com Juni MFK é uma organização política que seja de governação e me quer nós demonstrar que de oposição também nós está resistir isso aqui. Então, tiki organização política que está por crescer ou hasta manter uma posição sentada em oposição. Uma tour organização política. Tem organização política está sujeito na governar o país para não por avançar. Então, bota também, não te perde tua classe de princípio, não te perde, não te desbordar eigenlijk, bobo bisa para não te crescer, não te avançar. A MFK não tinha problema. Senhor Scott, nós quando chega de resultado, ataque na cultura, maneira de interpretar, comportava ti. Também quando chega com a bolsa de MFK. Bom, não como surpresa, sobre for na Juni, de ano que acaba de ter rumores que estava de pacto assim na weekend na Westbound na Banabao caminho que estão sentados em governação ainda tanto que não tem cambio de Estado nem tampouco tem acordo de governação fijar novo. Não também tem câmbio de governo, então tem governo demissionário e constelação aí, aparentemente fora na Juni, portanto, mais tempo Mei, estava tendo uma reunião com partido de oposição para não chegar a certo acordo não preliminar. Então, por isso, não? Sim, verídico, senhor Scott, é assunto de reunião, passou turta, ninguém leva. Bom, Johnny, o resultado tá o seguinte meinta, depois de 5 de outubro, tá é mesmo rumor de grupito aí a chega na freagem. Cobra vida na moda disso. Sim, mesmo hora que a mim não se entende, ora não se tem mundo político, vou atender picos. Pero depende de bronan que botin que está informado, lo qual botin informado, você tem base de verdade. Então ninga, sim, sempre nós não ninga. Boiama não puntra não que eu é que tá mais simples. Se a mim manda message agora aqui para gente que tem grupito negociando agora aqui, porta mi message, hertz gehad su message lo pornificar
panampor llega na ng gobyerno mas liya di kong nanda bisa wa sota kami mandar message aqui ele acaba oferecer-me 4 minister se me vai ser que me tá me 4 minister que você anda bem você anda seguir para duro riba lo qual você anda parando duro lamentavelmente e lamentável tá awe com aparentemente é repartição de poder de turcos nota é contenido de plan de ação que é partido político by eleição então eigenlijk sali voor je punto de vista aqui Johnny quem arranha no obstante de nan governação a crescer então quem vai atrás quem su é fórmula de coalição que governar o país que 4 anos largo ela arranha aprovação passou se a mim como líder político de MFK tá a noite de 5 de outubro me tem resultado de minha mão seguintemente 6 de outubro of 3 dias depois voto na personal tá conheci então me te reconhecer que a coalição atual arranha derrota de contienda eleitoral porta-sina que tá me te sunco da tiro bui na nan para não prolongar na governação de 4 anos que eigenlijk pueblo de Kosovo está rechazando fulminantemente donando juist estando de oposição e mandato então bom da dreiwak bo colega na de oposição com a batalha assina tanto reunião de medida Welen Sali batimento panchi gente nang riba junto com nang loop rack gente nang de rollstool pensionado nang batendo panchi fona vestida nang t-shirt de pueblo soberano ora Helmi Wills ku Ivarash estaba den cantina tawag dor di blind se fonang anto nang nota bata pora sali bimpa fo pa sobre pueblo tabata gritando ne momento ne mamacita bimpa fo di kong mi que atende kubo baurami kulobo no masakra ante sunku masakra e país aqui com mais medida abote líder kulo atende kunang anto ora bo mang baha ese ilote señal pe pueblo sali vai forte e manifestar e pueblo é februário 2013 e consequentemente na mei 2013 e den ano 2013 anha medida não passada não contra então nós de oposição a resistir porta não com maioria pero nós a resistir nós tesnan ku a fulminar contra a ideia ng macabro de esnan ku a governar kuta esunan ku awe te ainda de gabinete de missionário tá governando agora comporta-sina se me seguir a teoria, Sr. Scott, ele deu coalição, possível formação novo, lo portava tinha espaço para o Partido Nacional, se seguindo o trend de que o partido se vai adiante. Meio de tudo outro não de coalição que vai atrás. Babulon está vai adiante, pero na me bote assim, tá ofensivo num pueblo para 2013, 14, efeito não negativo de tanto medida não manejo de coalição awe sinta ainda a primitivo 2005 e 2006 tá é aia não de duna back a mim não abisei não abisei não de baiwak bopot money 2005 e 2016 então nós de oposição com resistir aprovechar nossa cosecha por lo cual nos avisa de reunión en público defendiendo con honra el pueblo a resultar no es verdad anto va crece na voto de confianza den oposición anto ahora boaya el voto de boa dirección bota traicionar el pueblo anto bota baiwak como primeira opção bota baiwak e coalición actual para formar un gobierno novo antes sim sentimento amargo que foi dia 5 de outubro dia 27 de outubro está vivendo da comunidade aqui 21 dias depois esse é lamentável se me seguir de maneira mobisa nós estamos seguir paulatinamente bem chega nós também desenvolver e caminha senhor Scott também se atende se tá a mim tem problema me tá hala atrás
Sim, já não se passa a etapa aí. Corretamente. Nós saímos de uma situação que ainda que ayer estava até o último dia que me por aceitar minha credencial e mirando que é anstalt que nós fazemos é gesto que nós fazemos de que está sigue usa como argumento. So, den último 21 dias aqui me trende 3 argumentos para que não te considera MFK. E para mim, gaat schot de problema. Então, agora bom, maneira analista político avisa. Para mim, o dia 5 de outubro, tudo o qual o pueblo bisabo, bota vocifere, bota repetir. Depois do dia 5 de outubro, tudo o qual boque para suceder. Que o pueblo vota de uma schota 8.800 e pico voto personal. O líder com mais tanto voto do país. É um que seguir minuto 10 votos verschil. 2.000 e pico. A organização tem 400. Nós turta empatar na 400. Pero boque, whatever boque. Então, esse já passa, não? É hecho tá qual? É rumor não de juni a vir a realidade. Promecos que não assim, seguinte dia da dreia na direção de não que está governando ao país. Que o povo rechaça. 2. É a única organização, para me contestar a pergunta de orata e tá, tem a coalição atual que acresce na voto, tem a coalição sim tá PMP. Nenhum outro. Correto. E outro a recuperar os status de 19 de outubro de 2012 que está 400. Claro. Que na horta 200 de dia, que estava a ter um valor de 1.300, 1.400 votos, na recobrar, na manter 400. Avançar, não avançar. Ora, boac, lo qual está sucedendo agora, Juni, em realidade está com a repartição de poder, quanto ministro tem para mim, que tem com, então para mim vai acomodar minha gente, não, para o turno na ribalista também, obviamente, tem que papel da carteira, para sobre a terceira carteira com não que, quem que vira ministro, e nota que problema está, agora que tem a desbordar o vírus de Zika a desbordar completamente na corção. Você está entendendo algo over de Zika, não? Para sobre, está papiando over de Zita. Que Zita que? Que Cuiman que? Que Man que? Que Pueblo Soberano que? Que Partido Nacional que? Pero o problema não tem no país. Não há comando ordem, não há papi den último 21 dias, não, com essa sinergia de governo que o povo rechaça, com um partido novo que tem oposição a crescer, com não há outro para governar o país milhão, de lo qual ele vai governar os últimos 4 anos. Tem saída de discussão agora aqui? Não, não tem saída de discussão. Sim. Que me diz exemplo, que no momento aqui, nós temos um desborde de vírus de Zika. Então, para entender que tem ação que o governo está fazendo para contener o qual está sucedendo, não tem de discussão no momento. Ante qual que é lamentável. Que lo bisuende, senhor Scott, por exemplo, maneira, em verdade, era 26, estava o último dia que o por firma, que o está aceitar, credencial como parlamentário. E basius, que lobo bisuendo que tu bisa, não, bota mirei senhor Scott, nota sério, para sobra, se de verdade que ela atrás, ela atrás completamente, laga processo seguir vai, laga outro bem, então, e ora lo pode considerar que realmente lá atrás, então, que por trás o MFK ori. Já numa tarde a sali a notícia que não há outro, então que não também over na processo de formação, então informador também busca PA su título de formador no momento aí. Tami tá não, vou por o não tour hariendo saliendo for de sala na de reunião de hora não de merdia a tarde de luna e den no seno ovviamente già março mi dico fica mi posição in new end di MFK ni senhor Cetri van Eindorn e senhor Rudy Sprock e por certo già luna nos sa com carta também na informador com nos presidente senhora Dorothy Peter Sianga Asaka com fora dia com nosso vai reunião já sabra 2 semanas passar informador nunca mais contestar movimento futuro com show que men bota pedir-me bota mandar-me ter um formato de matrix para contestar 7 perguntas primordial, que 7 problemas grandes que tem tomando lugar na corso de governação no momento na aqui, nós dedicar tempo, bota do nome documento
já viernes, então bota exigir para me contestar o seguinte dia promego dias 2 horas. Não está do nada contesta não, tá passa 9 dias, não está tendo nada. Então, obviamente, a MFK não está a considerar. Não está chão, basicamente. Não, 2 minutos que tem muito na G. E na final, para mim não há, o povo votador de MFK rabia contra mim, me está assumir minha responsabilidade. Para sobra, para mais que Johnny Bob trâmico, não, bom da ser, não. Seriedade em dia 11 de outubro, mas se tamita é problema. É argumento que você usa para ganhar o votador. Que passou escota timing da papia com o MFK, mas que teve mesa. É decir, estava uma posição mais bem para desenmascarar. Entre outros, sim, é uma estratégia para o povo de Corsou conhecer cara real de Turestanco Aue, tem assento de representação, pero que simplesmente tem pacto, acordo de WAC em outra direção, promete WAC em direção de colega não que brinca a luta 4 anos largo de oposição e a crescer de confiança do povo, ou a manter confiança do povo. Pero, óbvio tanto, de repente tu não sabe com analisar mais resultado da eleição, o governo sinta a perder sua maioria. O governo atual chega na 4 par 2 PMP, Pueblo Soberano, que estava a assinatura de governo, 2, não chega na 8. Que o governo perde sua maioria. Que com outra palavra, botem em direção de tá cresce, MFK tá mantendo uma posição firme, porque tem uma organização com 5, 2 nós turta empatar na 4. Então, botem Corsou de nós turco tá sali for de 0 by 3, então botem uma organização de coalição que tá logra avançar de 1 by 2. Pero é combinação de fórmula e te 5 aí golpe. Te 5 pueblo rechazado, de repente eu ainda não sabe reconhecer. Pero, sin embargo, tá de oposição da tira bui, para 21 dias gasta energia e tempo para tratar na chega num governo com não. E dentro da discussão, senhor Scott, de algum que pensa, me bisa entre outros, me tem no momento que durante programa, oyente por bem com argumento válido para convencer-me. Outra forma, pero lá me pondrá abo mês como dom e curva, lá me se me pergunta sobre o que tu me fala, você tem esse sistema que permite tudo isso aqui, e na 2010 a MFK também assim mesmo coisa no momento que par a sair partido de mais grande, com 8, então toca opta para baitar aí a banda, lagando para fora, então basicamente, a MFK com o senhor Scott tem um stop de hora, não? Passou bastante também se na 2010. Que te diferença, senhor Scott? Duas coisas. Se você considerar que custa falta, você seguir assim ele? Que bem, se a gente aí considerar que custa falta, você seguir assim ele? Se é para mim, ironia de vida. Depende de que coisa com esta combinibo, então, vai seguir assim. Pero a mim tá bisa que esta falta. Pero a aqui tá combinimi assim ele falta trobe. Então, sei, me tá querendo não singo descartar. Se custa falta, não singo cambiar. Então, tem a única organização política que tem 4 anos de visa, com o sistema democrático aqui, mestre word cambiar, é mestre word reformar. Está donando, quer ou quer, o povo de conhecer que é mentira política está perdurada em um sistema democrático de maneira que nós estamos vivendo. Não tem ganador, não tem perdedor está com o governo seguinte, ora não será as práticas de repartição de poder. Antes sei não consegui perdurar. De 2. Que passa na 2010? Não confundia constância. Para a rainha opdracht para forma governo. Ante ela purba. Ela fracassar. E não logra. No momento que não logra, é mandato de forma e governo a bini para MFK. E a mim se a logra isso aqui. Então, de como não se logra isso aqui, para sobra não lubida, nós saímos fora de processo de referendum abril 2009. Caminha 3 organizações políticas a quedam mais fácil de ganhar outro que nós por ganhar nós mesmos culpar. A mim não está dúvida da reunião da sala de Wellensali na Peter Maia
Promecos que o senhor Pedro Tacho de Partido Par abisamita que turlo qual nossa luta 4 anos largo den slotverklaring então nossa vice-deputado de estrutura estatal senhora Zita Jesus Leito para trazer cambio dessa aqui para boa oposição meio junto cubo você aqui que nós atende? Não nós não está cambiando nada nós está dalbai maneira costa botar 10 dias Agora, se torna depois da eleição a acercar a MFK depois da eleição e eu recebi indicando que por a cambia turcos. Just. Pero se a boa pessoa me está walk back riba e dia, então comparando com o que está tomando lugar agora aqui, não? Que mas e dia a MFK tem a possibilidade de formar junto com o par, logrando para não por a cambia eu recebi turlo que com a MFK junto com outro sócio não que o MFK se escolhe para tempo basado em ideologia que está tem o MFK diz de não a mim tá essa aqui não me que vai onde com né pero a verdade é que o MFK vai com né é dia já que vai com outro ao se bom este walk back awe me que sinceridade não lota portátil no momento é pensamento que você quizás lo taba também de abai ko par e laga nang cambia tudo lo que nang ko aboga pa waro cambiar ko ne momento e si taba ta por bosa mi taba da saco é expressão e taba da falso mi taba da sa na mesa sinta okay passo ora boa chega na tá tinha acordo na firmar na Saint Martin taba tinha assina tanto acordo firmado durante tempo botava da saco taba da simplesmente Bacoba pa kuwe macaco. Sim, di com pa sobra nang saco nang governo ne momento e com a boga pa si a perde assento pa tinha maioria. Então nang não chega 10 nang a queda com 10 assento. Então MFK tem 5 assento, Pueblo Soberano tem 4, então Partido Manta tem 2. Então tem 3 organizações políticas, Balva Ami, como persona den man a campanha de não, pero no momento em que a acaba liderar a MFK, mas vai a eleição com a MFK, então nós chega 10 haciendo. Nós nós par não logra formar governo, ok? Então não bif pa aqui a mim não logra, pa sobra não estava sincero na mesa, passou hora uma puntra não com não também cambia, lo qual na afirma den reino 4 países afirma den reino antigas holandês na número de islas não conhece ainda junto com Aruba, junto com Holanda que bestuurscollege não afirma tanto acordo com nós ta cambia não para que da boca yen sim por explicar-me com a mim de MFK ta logra duna 38.261 ende com a vota para nós toch e minderheid presença de fórmula com o país novo da nasce. Então inanan mas sign off. Então ora ela sigue por uma forma que o outro não e não chega numa maioria, então é mandato bini pami. Então a mim tem 5 dias a mim se logra forma governo. Agora, vindo uma boa pergunta. Como está com partido que tempo a mim aduna na governação. Na 2 ministros na drenta na governar. Entre outros, hasta esse que na birmanestra de assunto na social. Ela logra debutar em função público. Kiko amin lo hasi awe si miweta, kiko nangahasi awe, kiko loma pensa outro dia se di. No, loma si ele que tu vai. Mesmo cos. Di com amin nota bende. Pode ser um ponto de princípio estava na mesa no momento. No, é palavra prostitutivo. Você Juni, papel de princípio awe, cultura costa que bota weta lo qual passa último 21 dia, esta zona para pueblo. Ana contaminar a palavra. Princípio, sim, para sobre hora da comunia político é papel de princípio. Hora da comunia lubide, então nem mencionei dentro do vocabulário mas. Você a massinha Juni é pouco ainda de política, que está 9 anos, fora de 2007 bem arriba, com mi liderazgo, então me pedi Deus todo dia, para nunca me noti de bem back
riba é lo qual como fija como posição de minha organização. É para que realmente madrenda de política. Então, me está jammer que awe certa organização político tá você aqui que men que bononi forme governo então já acaba para 2 asientos de vista de pueblo e fora. Que men bom basal eleição stap nang ko base seguinte dia a buta que já acabe acorrida que bota tem dia 5 dembo pic va perder o seguinte dia pe accionam de varia. Me tá contento com a me nota líder de país aqui que tá varia com sua palavra, me tá consistente. Então sei a importância do liderazgo. Então tu restango da sentir mês de fraudar a me tá querer dia para dia, botinho sabe de reconhecer liderazgo não que tá consistente para trás de não bobuta bo voto de confiança. Por isso é tá difícil governar de sistema, maneira são democrático conhecem, democracia parlamentário. Anto que, no obstante, o povo su desejo está peueta tipo de governo, botalan também entender gente tá papi que não também forma que o governo que juist sabem de massacrar o povo nos últimos 4 anos aqui. Se me seguir de sequência maneira uma bisa senhor Scott, nós também chega de recta final que torna algum caso coera a ser atendido em requisito tem que caso Babel que netamente jogo de discussão nós não poderá com o senhor Scott pessoa sospechoso caso era também hora tratado em requisito. Que sentimento essa que delante se acabou, senhor Scott? Que sentimento, que pensamento botar atender aqui? Dia 1 de outubro, dia 1 de outubro último, nós fija nossa posição como organização. Imaginabo, é que tem todo direito de cinta de parlamento visa, é que bota sumesna de 2 lugares, é bota pueblo no primeiro lugar. Por isso, é ficar um time. Se tá tem problema, laga mi time vai dilante, a mi acaba de atender caso Babel, então mi tá bini back. No obstante disso aqui, não tem nenhuma seriedade em nossa direção, dus nós constatar que realmente não quer simplesmente como primeira opção tapa na entrada governo com o partido par. Dus caso Babel da cana, era da tem regizetting, mas compreende como yang boting mi abogado nang den enfoque, que tá senhora Gert-Jan Knoops e também senhora Kari Knoops. Que sanco era iba palavra, então tem quadro de invalso completamente novo, outro, não sei agora que 6 onderzoek está andando, então pedi era Western, 3 Western, para espaço de tempo para nós onderzoek não acaba, então se nos apresentar em inhoudelijke zitting, a realidade Kiko a suceder. Mas tem uma história, Kiko passa para Kiko esse na award usa, então com esse na award usa tem período de pré-eleição e também de contienda eleitoral promeco 10 de outubro de 2010. Então é aqui maneira nos indicar ayer em corte outro for de processo de eerste aanleg a mim e também Cecily a decidir que nós também conta a história que eigenlijk nós também voorbereid acaba via passar dia assim, pero a base de conselho de nós raadsman e tempo nós opta para esse uso de nosso direito de zwijgrecht pero é aqui obviamente nós também cana estratégia segundo a plantação com nós abogado não Maria Vaders Gert-Jan Knoops e também a senhora Kari Knoops a vinda preparar para nós o último 2 lunes e meio aqui. Es decir, senhor Scott, que dia é caso que me está seguindo? É regizetting, dus petitionen que estava tendo ayer de parte nós, dia 16 de novembro, e we estão doen een uitsluitsel, ribesaki, dus los had een beschikking. En de dimensie nos lo tende, que fecha de inhoudelijke zitting, lota proyectar para X fecha de año 2017. Sim, reação para nós passa rapidamente e reação contra um ponto de com a walk se que trago par
De como você que trago para mim, ainda agora de escuta o senhor Scott mencionar. Nós promete carta na governador, tu carta também que, por certo, não sabe se público, me avisa eleição está transparente, então chega na formação é coisa sucede um quadro de escuridade, não ainda tem nada, não ainda com o telefone, não ainda transparente na pueblo, nós manda um aid de memória para governador e depois nós divulguele também na pueblo, porque nós que para pueblo tá bom de toda circunstância informar de nossa posição e nós avisa literalmente nós avisa de carta aqui na governadora que o governo atual aguardo rechazar dor de pueblo de Corsão. Então é opção que o pueblo está indicando na governação e futuro governação está começa bem um governo de estanco aguardo do eigenlijk um mandato para governar o país, então cambia rumbo de manejo. Sobre ora vai trazer uma coalição com 3 membros da coalição atual, não bisami que abo de 3 tá cambia rumbo de manejo do país. Quando vai ter então na trator tipo bloque para brincar contra o grupo aí. Então sei tá é resultado de boa decisão não. Ora vai decidir de wag den nang direção como primeira opção. Vai abo de um conclave caminha nang a ser a cabeça contra o bom. Então etapa tá visto, pero pueblo bisabo que é grupito aí, te grupito que a mim como cidadão me tá rechazar. Que men está pisando que quem se é que para botar então toch bom nota dreio da direção, pero a MFK nota é um cobiça. Esse e ora para botar me orate similou atrás mirando que com mana assim é que a MFK similou assim outro local mas se 6 anos passando não para sobra me tá volver na me diz enfaticamente não lo mi no assim outro no obstante de local mas ueta para sobra tur local para apresentar dia já de um elensali segundo me dia já sabra dia 28 de agosto tava da basari ba kostan kunang no por cumprir na bisami na vai cambiar tu cos den slot verklaring com tal como 30 coalição kunang pero tava da kostan kunang no por cumprir outro ponto também em vez de encatando sangas na den campanha tamio anto perde eleição toch tamio invertir den renda den necessidade eta pondra em vez de MFK encatando sangue em campanha e toch não dá resultado se tava também invertir em renda ban cambia coisa bota gasta esse para bo mensagem chega no pueblo para bo botinha direito de gasta e presupuesto de país na bem-estar do pueblo agora se você seguir votar robês antes ainda não robês governar o país você vai seguir é governante robês gastando placa de pueblo que está houve mais com o qual a MFK portinho num budget para uma campanha eleitoral. Campanha eleitoral, hoje em dia, de sunan que está disclose na cifra, então a MFK é o único que foi em 2001, diz depois que a lei entra em vigor. Nós entregar cifras, posqueiro de 600 mil para 1 milhão de florim, fácil. Presupuesto de país nota 6 mil florim, ni 1 milhão florim. Presupuesto de país está lá de 2.7, 2.8 milhões. Com esse aí, vou por cambia destino de cada gente, de cada yuco awe, tá de processo de chega e vira é adulto amanhã. Então, aceita é meta de uma organização política por dominar o presupuesto de país com o manejo não tem passina por cambia vida de nós outro vez que tem liberdade quando passou o justiça holandês também com a máfia italiana dos sponsors senhor Scott que tem liberdade assim senhor Francesco Corallo te dia jaue tu homem com um strafcard completamente limpo então hasta de veredicto de Corte Supremo de Roma caminda com tem o direito de perseguir civilmente cada grupo ou pessoa que tildele de mafioso. Dus de um país que ainda gente tá repetir mentira que de sumbia é que tá oponente tá grita e fonan então nós está sem puntra verdade Kiko Junior Horta sim ok great Junior Horta sim Kiko Junior Horta então ora me puntra o Kiko Junior Horta bobisami nada
Entonces me tengo stop de repetir, lo cual otro no te avisa de Juni. Yeah. Pero de eso aquí nos acostumbramos que 10 días nos está grito mentira, entonces es de 10 un día, él vira un semi-verdad, pero en realidad es manera que no que asociamos con él, que está mafioso, de día ya, ningún corte, entonces ningún país que tenga ese negocio, no ha categorizado como miembro de una organización mafiosa. Como Como tal, tal, ni tampoco sí. no pertenece ni a guardo financiador de ningún mafioso. Lá me passa de bom dia, te bisa maneira escota Vicente nang no lubida que o senhor Wilson sacaba foi governo incapar, onta aba sacapar foi governo. Sei tu reação de dia, outro ponto de com ora o senhor Scott gana bia passar e tabata por a sali vai na sede de povo soberano vai bisa kunang ta klapa tra junto e a worsi nota bom com man ta anunciar que eta klapa tra que sunai. No mesmo momento é kunang te tra kupar que man hora de bostang sita bom e hora de outro ende sita malo. Juni analisar o eleitorado sua decisão que ela visa. É coalição atual não ganha eleição, não perde maioria. Agora, se a tem oposição, de toda maneira nós começamos o programa, não? Se a tem oposição a goza, pero a luta, bote um co resistir com minoria dentro do parlamento. Então chega a fecha de eleição, sabe de aí voto de confiança, pero bote escolhe para seguintemente traicionar e vai em outra direção, do tiro bui pestanco está governando a toja e maioria. Já te sei tá bom escolho, pero botinco aguanta se é rechazo, então é repudio que já acaba nos últimos 20 dias aqui, vou por a 20 atende em direção de modelo de coalição que quer que não quer ainda forma, com tal que não sai fora de repartição de poder. Para sobra, me tá volver back, Johnny. Tá lamentável que a discussão não está over de que é problema não que tem. Me tá volver com um exemplo. No momento na aqui, vírus de Zika a desbordar de uma forma espantosa ron Kosovo. Paquico, você tem ainda Kosovo, tem milhões de quilos de sushi, tur caminho da plama ron Kosovo, que tá foco para brote e seguir-se é aí desse Egito que está transportando vírus. Qual é a discussão que eu tenho agora que over o tema que está perseguindo a governação de nosso país, que tem a trobe, ora não há assim nada, efeito negativo na comunidade. Nada. Já sabe, ora, nós forma parte de uma ação grande de Child First Foundation, que também limpia Vlakta de São Pedro. Fundação Gerard Scott não a stop de nós afã para tratar na limita e motivo para que nós há mais de 20,000 habitantes contagiados com o vírus de chikungunya. Que o problema está, não? O de país aqui é formação de governação não está basada riba com também atender com a melhor sinergia entre a organização política e problema no país. Não, tá quanto ministro me tá aí, qual carteira me tá aí, porque tem um ende de minha lista tá exigir tal, me polaga a carteira que vai, porque se não é assim de mais começar a bailar, te sei ter discussão é o último 22 dias na que anteceita lamentável. Então, para terminar, Johnny, me tá avisado que o povo está cansado dia mais ainda de política. Ano 2020 também tem menos votador a trobe, também urna eleitoral, para o qual está sucedendo nos últimos 22 dias, não? É traição que não está sentindo. É voto de não que está sendo traicionador de vai essa direção que nunca não froa, com uma organização política lá que está botando que não está queda nada outro de dedicar tempo e energia para conscientizar o povo aqui que é processo, é sistema eleitoral de democracia parlamentário aqui, Mr. World cambiar e vai num sistema caminho seguintemente, depois da eleição, tem um ganador, tem um perdedor. Para assim o povo tem demanda de liderazgo que ele escolhe, implementação de manejo que é da desejo. Senhor Scott,
Me quero agradecido, danke um dia mais de aceitar a nossa invitação ribemente aqui. Sempre na hora. Feliz dia. Danke. Oyente dan, esse aqui é outro ponto de enfoque, obviamente nosso invitado é o líder político do partido Movimento Futuro Corso e a la vez também líder de fração de organização aqui, que é o senhor Gerard Scott. Danke, Jonan. Danke.
Inta den punto den enfoque manera ya no sindicabo nos ting pareja knops manera nanga bing ta bira famoso aqui na Corsou ora vos escucha pareja knops ta eminencia nang es nang ko ya a demonstrar conhecimento de lei camina nang ta funcionária na Holanda e aqui na Corsou nang tei e nós aproveitar a ocasião que a meinta para ting e pareja knops cerca nós aqui den studio cerca nós den ponto de enfoque. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja, wil ik jullie vriendelijk bedanken voor de acceptatie van mijn uitnodiging vanmorgen. Graag gedaan. Ja, heb ik al gemerkt dat jullie geen ABA Nederlands praten. Dus het wordt ook voor onze burgers wordt het makkelijker eigenlijk om van morgen om onze conversatie eigenlijk te begrijpen. Ja? We zullen langzaam spreken. Ja, voel ik fijn. Ja, zullen jullie langzaam raken? Langzaam spreken. Ja. Dus dan kan iedereen begrijpen wat we aan het praten zijn. Jullie zijn hier op Curaçao. Die Babel. Ja, die zaak Babel, die is eergisteren, als het goed is, waren jullie daar. Dus zou ik wel enkele vraagjes willen stellen. Bijvoorbeeld, waren jullie bezig en heeft iedereen zich afgevraagd, hey, waarom hadden die mensen 3 uur nodig? Was dat noodzakelijk? In dit geval wel. Ook al is het een regiezitting. Een regiezitting is een zitting waarbij je alleen spreekt over onderzoekswensen. Hebben wij het Hof openheid van kaart gegeven, duidelijk gemaakt, ook aan het Openbaar Ministerie, waar we mee bezig zijn, welke onderzoeken we hebben uitgezet, welke onderzoeken nog lopen, waarvoor wij aan het Hof tijd hebben gevraagd om die te kunnen afronden. We hebben het Hof gevraagd om getuigen te mogen horen en we hebben het Hof gevraagd onderzoek te doen naar de start van deze zaak. Want daar zijn veel vragen over. En die onderzoeken zijn nodig omdat de heer Schotten en mevrouw Van der Dijs stellen dat de vorderingen van het Openbaar Ministerie niet juist zijn. En in ons rechtssysteem hebben we het recht als verdachte om met alle mogelijke middelen verweren op te werpen. Om duidelijk te maken dat je onschuldig bent. Dus jullie hebben 4 onderzoek gevraagd. Als ik mag vragen, zijn er twijfelen in die onderzoeken? Die onderzoeken die jullie hebben gevraagd? Jullie hebben 4 onderzoeken gevraagd? Het is lastig om daarop vooruit te lopen, maar misschien dat Geert-Jan daar misschien iets van kan zeggen. Ja. Nou, het zijn onderzoeken die tot dusver niet zijn gedaan op verzoek van de verdediging. Dus het zijn nieuwe onderzoeken. Het zijn onderzoeken die op dit moment door een 6-tal deskundigen, gerenommeerde deskundigen, op ons verzoek worden gedaan. Op een 4-tal verschillende onderzoeksterreinen. Dat is niet eerder gebeurd, dat is nieuw. We hebben ook openheid betracht, wat mevrouw Knoop zegt, aan het Hof en het Openbaar Ministerie, om te laten zien waar we mee bezig zijn, omdat we niets hebben te verbergen. Als je op iemand bijstaat die onterecht is veroordeeld, dan heb je ook niets te verbergen. Dus we hebben meteen openheid van zaken gegeven. En daarom heeft het zo lang geduurd op de regiezitting, omdat we ook het Hof wilden vertellen en het Openbaar Ministerie waar wij in de afgelopen 2,5 maand mee bezig zijn geweest. Je moet zich voorstellen, wij zijn in juli gevraagd door de heer Schotten en mevrouw Van der Dijs om hen bij te staan met een nieuw team van advocaten. Hebben we ja op gezegd. We hadden maar heel korte tijd, 6 of 7 weken, om ons in dit grote dossier in te lezen. Want we moesten eind augustus aan het gerechtshof, het Hof van Justitie, opgeven welke onderzoeken wij nog wensten. Ze heeft heel veel tijd gevergd, maar we wilden op die regiezitting dus die openheid geven. Daarom heeft het zo lang geduurd. En, wat mevrouw Knoop zegt, je moet natuurlijk ook motiveren, uitleggen waarom je dat onderzoek wil. Naast ons eigen onderzoek hebben we ook onderzoek gevraagd via het Hof. En daarom heeft het zoveel tijd gevergd. Het was dus duidelijk geen inhoudelijk pleidooi.
We hebben geen pleidooi gehouden. We hebben alleen maar uitgelegd welke onderzoeken er lopen, waarom ze lopen en welke onderzoeken wij van het Hof wensen. Ja, interessant is dat een van die onderzoeken gaat over het verleden en hoe politieke partijen op Curaçao en de Nederlandse Antillen werden gefinancierd. Ja, dat klopt. Ja? Ja. Dus een van de onderzoeksterreinen die niet eerder zijn aangeboord in deze zaak. Dat houdt natuurlijk verband ook met het feit dat als je iemand beticht dat hij een onjuiste financiële constructie zou hebben opgezet, dat je natuurlijk ook moet onderzoeken hoe dat in die tijd ging. En we hebben dus een aantal deskundigen gevonden die dat kunnen onderzoeken om het Hof straks uit te leggen wat er in die tijd gebruikelijk was bij het financieren van politieke partijen. En dit is een heel belangrijk onderwerp, omdat dat natuurlijk ook het politieke stelsel raakt, dat er in die tijd van de feiten die aan de heer Schotten en mevrouw van der Dijs worden verweten, aan de orde was. Dus een van de vele onderzoeken die wij op dit moment uitvoeren. Oké, een van die, maar jullie hebben verzoek gemaakt eigenlijk om 4 onderzoek. Eigenlijk hebben jullie die verzoek gemaakt bij de OM. Welke zijn die 4 onderzoeken die gedaan moeten worden? Het eerste dat we zelf hebben uitgezet is onderzoek digitaal. Dus de digitale onderzoek naar de gegevens die destijds op de harde schijf van de computers van de heer Schotten zich bevinden. Het tweede onderzoek strekt zich uit over de financiële boekhouding van de heer Schotten en van mevrouw van der Dijs. Het derde deel betreft de deskundigen die we willen laten horen, die door ons zijn ingeschakeld om hun rapportages te schrijven en ze dan te laten verantwoorden op zitting bij het Hof. En als laatste ziet ons verzoek aan het Hof, dat onderzoek hebben we zelf nog niet uitgezet, maar aan het Hof gevraagd om na te gaan welke elementen een rol hebben gespeeld bij de start van deze zaak. Want daar hebben wij en de heer en mevrouw, of de heer Schotten en mevrouw van der Dijs, kritiek op. Ja. En dat raakt de ontvankelijkheid van het OM. Hebben zij met een wijze waarop de start van deze zaak is geweest, hebben zij daarmee het recht gehad om de heer Schotten en mevrouw van der Dijs te vervolgen. Maar verzochten jullie ook de opdracht van de gouverneur en PG om veiligheidsonderzoek? Ja, klopt dat ook? Ja, dat klopt. Kijk, onderdeel natuurlijk van een rechtsstaat is dat de overheid heeft een machtsmonopolie. En dat machtsmonopolie moet natuurlijk alleen worden gebruikt als de regels worden gehandhaafd. Dat geldt voor iedere burger. Een strafzaak is zeer ingrijpend voor een mens. Het kan je hele leven veranderen en ruïneren. En dat betekent dus dat je altijd in iedere zaak moet nagaan. Dat ben je verplicht, ook als advocaat. En eigenlijk ook de rechter en het Openbaar Ministerie, om te kijken of de overheid op de juiste wijze haar macht heeft uitgeoefend. Er zijn in deze zaak aanwijzingen dat er vanaf de start van deze zaak tot aan het onderzoek in de strafzaak, dat daar die bevoegdheden niet juist zijn uitgevoerd. Dat moeten we onderzoeken. Dat kunnen we niet laten liggen. Ik kreeg van de week terecht de vraag van een journalist van de NOS, die zei, ja, is de heer Schotten en mevrouw van der Dijs niet beter af bij een vrijspraak? Niet bij een uitspraak waarin wordt vastgesteld dat het onderzoek niet reglementair heeft plaatsgevonden. Dat vond ik een hele goede vraag, want natuurlijk gaat het om het aantonen van de onschuld van deze mensen. Maar we hebben de taak als advocaat om ook bij het Hof aandacht te vragen voor dat voortraject. Omdat als we dat niet doen, dan kan de overheid in een andere situatie op dezelfde wijze de rechten van burgers schenden.
Dat kan mij gebeuren, kan u gebeuren, kan iedereen die nu thuis luistert. Iedere burger op Curaçao kan dat overkomen. Dus dat is onze taak. En onze taak is dus niet om een spaak in het wiel te steken van justitie. Wij moeten ervoor zorgen dat de integriteit van de rechtsstaat hier wordt bewaakt. En ik vind het een bijzondere eer, en dat meen ik oprecht, dat wij met ons team hier dit mogen doen. Dat wij van het Hof verlof hebben gehad. We hebben groot respect voor het Hof van Justitie hier, die onder moeilijke omstandigheden haar werk doet. En ook het Openbaar Ministerie, omdat we hier natuurlijk te maken hebben ook met een andere rechtsculturele achtergrond dan in Nederland. En wij hebben vaker gelukkig, en ja, zeker wel met bijzondere eer, zaken hier mogen doen. Wij vinden het een voorrecht om hier een bijdrage aan de rechtsstaat te mogen leveren. Want waar het om gaat is dat uiteindelijk er een product in dit strafproces wordt afgeleverd dat staat voor recht, rechtvaardigheid. Als ik goed begrijp, betekent dat ook, bijvoorbeeld, bedoelt u daarmee ook een memo die lekte uit de media, uit de VDC-kluis, is iets zo normaal? Is het normaal? Nou, we willen niet te veel ingaan op de inhoud van de zaak. Ik begrijp heel goed uw vraag, het is een hele goede vraag. Tijdens ons pleidooi... Want ze onderzoeken die dingen niet. Dus, daarom nou, in zijn algemeenheid zou je kunnen zeggen dat als er een strikte afspraak ligt tot geheimhouding, dan is het wel heel vreemd als iets dan toch niet geheim wordt gehouden. Laten we een voorbeeld geven. Als wij bankieren bij een bank, dan weten we dat de gegevens van onze bankrekening geheim behoort te blijven. En dan is het vreemd als de gegevens van jouw banken bijvoorbeeld plotseling op het internet verschijnt. Dus als dat gebeurt, is dat niet regulier, is niet normaal. En dat is iets wat onderzocht moet worden. Ja, mevrouw Knoops, onder een groot deel van de bevolking heerst toch de indruk dat het hier om een heksenjacht gaat. No? Wat vinden jullie daarvan? Dat is een lastige vraag. Ja? Dat is een lastige vraag. Dat kunnen wij moeilijk beoordelen. Ja, no? Of er sprake is van heksenjacht. Heel misschien zou je kunnen spreken van misschien een politieke invloed op dit proces. Maar de advocaat-generaal heeft ter zitting openlijk gezegd dat dat in zijn visie niet zo is. Maar ik sluit het niet helemaal uit. Als ik mag vragen, waar waren jullie nou het werken in onze rechtssystemen? Want ik neem aan dat er verschillen zouden zijn tussen het Nederlandse systeem en het Curaçaose systeem. Hè? Wat kunnen jullie daarvan vertellen? Ik zei zojuist al, wij zijn Nederlandse advocaten. We beschouwen het als een bijzondere eer om hier te mogen optreden. We hebben enorm respect voor de rechterlijke macht op dit eiland en ook het Openbaar Ministerie die onder vaak moeilijke omstandigheden, laat ik dan ook zeggen politieke omstandigheden, haar werk moet doen. Dat betekent dat je hier toch te maken hebt met een andere rechtsculturele achtergrond en atmosfeer waarin de rechterlijke macht moet werken. Ga je heel specifiek naar de vraag, wat zijn de verschillen? De rechtsregels zijn grosso modo in grote lijnen hetzelfde als in Nederland. Maar u merkt bijvoorbeeld dat de situatie in de gevangenis hier, waar wij veelvuldig zijn geweest, beduidend afwijkt van Nederland. Het omgaan met gedetineerden. Een aantal procedures zijn anders dan in Nederland. Een voorbeeld is, we hebben deze week de zaak van Freilon Pieter behandeld. De man die al 10 jaar onschuldig vastzit hier op het eiland, nadat hij dus in 2006 ten onrechte is veroordeeld. Dat is een procedure waarbij een zaak wordt heropend. Althans, dat vragen wij met ons project. Het Innocence Project. Dat ten onrechte veroordeelde bijstand verleent. Mensen die het ook niet kunnen betalen, verlenen wij dus bijstand. Hier is het zo dat het Hof van Justitie
die zelf veroordeeld heeft, beoordeelt of een zaak heropend wordt. In Nederland doet dat de Hoge Raad der Nederlanden in Den Haag. Dat is een instantie die niet veroordeelt, maar die staat daarboven. En dat is al een groot verschil, omdat het Hof van Justitie, die eigenlijk de veroordeling heeft gegeven, zelf moet beoordelen of een veroordeel het recht heeft op een nieuw proces. Dus een heel groot verschil met Nederland. Dus binnen het Koninkrijk zijn er dus verschillen. Een ander groot verschil vind ik, en ik vind dat dat echt veranderd moet worden. Hier is het zo dat in eerste instantie 1 rechter oordeelt en kan levenslang opleggen. Dat gebeurt hier ook regelmatig, meer dan relatief gezien in Nederland. In Nederland is het zo dat de eerste aanleg zijn 3 rechters. En onze ervaring, 3 rechters, zeker in dit soort zware zaken, kunnen vaak een meer afgewogen oordeel geven. Dus er zou zeker overwogen moeten worden binnen het Koninkrijk dat de procedures gelijk worden getrokken. Eerste aanleg zou ook hier 3 rechters moeten worden, denk ik. Want stelt u zich voor, u bent rechter alleen en u moet oordelen over onschuld of schuld, levenslang of geen straf. Dat is een enorme verantwoordelijkheid voor een rechter. Voor 1 persoon. Voor 1 persoon. Het gaat om een mensenleven. Iemand die voor zijn leven kan worden opgesloten. Dat kun je niet aan 1 rechter overlaten. Dat is niet verantwoord. Dat moet je aan 3 rechters overlaten. Hoe kan het zijn dat in ons Koninkrijk daar zo'n verschil is? Dus dat zou gelijk moeten worden getrokken. Wat gelijk ook zou moeten worden getrokken is dat de Nederlandse overheid meer gaat doen met Curaçao naar de verbetering van de positie van gedetineerden. Het is schrijnend als je daar in de gevangenis ziet hoe de omstandigheden voor een aantal jongens zijn vergeleken met Nederland. Dus er valt nog veel te doen. Maar de rechterlijke macht hier, het Hof van Justitie, opereert met zeer professionele rechters, met in grote lijnen dezelfde regels, alleen verbeteringen zijn zeker van belang. Een groot verschil vinden wij persoonlijk is de kwaliteit van de politie en de opsporing, dus de recherche. De kwaliteit van het procesverbaal, dus verslagen van politie, moet verbeterd worden. Meneer Ankela heeft ook terecht bij zijn installatiereden als advocaat-generaal gezegd, we zitten met een vertaalprobleem. De verdachten en getuigen hier worden vaak in het papillamento gehoord. De rechercheurs vertalen dat zelf in het Nederlands en het komt in een verslag te staan. En daar kunnen dingen misgaan. We zien dat ook in de zaak van Frelon Pieter. Daar is met die vertaling voor een aantal getuigen het een en ander misgegaan. Dus ook daar zal een verbetering plaats moeten vinden. Anders gezegd, wat we hier zien is bijzonder. We hebben daar enorm respect voor. Onder deze moeilijke omstandigheden de rechtspraak hanteren, dat is echt bewonderenswaardig. Verbeteringen zijn altijd aan te voeren. Ook in Nederland zeg ik erbij. Maar de grootste verschillen zitten hem echt, denk ik, in de procedure in de eerste aanleg. 1 rechter in Nederland 3. De detentieomstandigheden. En de procesgang bij mensen die ten onrechte zijn veroordeeld, die dus een heropening vragen. Zeg ik, mevrouw Knoops, meneer Schotten en ook mevrouw Van der Dijs, gaan het hoger beroep wel het Hof te woord staan. Wat is veranderd? Wat is veranderd in die zin? Nou, in eerste aanleg zijn zij enorm geschrokken van de aanklacht. En negatieve aandacht die daar overheen is gekomen. Het is dan heel lastig om het gevoel te hebben dat je daar tegenop kan boksen. Daarnaast hebben een aantal rechtsgeleerden hen geadviseerd om dat niet te doen. En wij denken in deze fase, andere situatie, dat ze er beter aan doen om dat wel te doen. Ik denk dat het verhelderend zal zijn. En met name omdat zij zeggen dat ze onschuldig zijn. Als alle onderzoeken ook uitwijzen dat het zo is, en daar gaan wij van uit, dat ze dan beter ook hun eigen toelichting kunnen geven. En dat zijn ze ook van plan te doen. En zij zullen dat doen in de eindfase bij het Hof. Oké. Als ik mag vragen,
wat voor terreinen zijn jullie specialisme? Jullie specialisme is, want hier hoor je veel, ik weet niet als het geruchten zijn of wat zijn, maar die mensen zijn goed in, die zaken van vervolging. Dus wat zijn jullie specialisme? Zou jullie zeggen? Het zijn, zonder onbescheiden te zijn, dat zijn er vele. We zijn gespecialiseerd in het strafrecht. Okay. In het internationale strafrecht. Mm-hmm. In zaken waarbij sprake is van een gerechtelijke dwaling. Mm-hmm. Militair strafrecht. Okay. Het strafrecht dat zich afspeelt binnen de internationale tribunalen. We adviseren op het gebied van internationaal strafrecht buitenlandse regeringen, parlementen. Dus het is heel breed. Okay. Gerechtelijke dwaling, gebeurt dat vaak? Pijnlijk genoeg, ja. Vaker dan we denken. Alleen onderzoek naar gerechtelijke dwalingen in Nederland heeft nog niet plaatsgevonden. Maar als ik u zeg dat we 80 tot 90 verzoeken per jaar binnenkrijgen op ons kantoor, en wij zien dat daar een aantal van terecht ons dat verzoeken, is dat zorgelijk. Meneer Knoops heeft in 2008, 2009 een boek geschreven over gerechtelijke dwalingen in Amerika. Want daar is meer informatie over. En in dat boek komt hij tot de conclusie, en verbeter mij als ik het verkeerd zeg, dat tussen de 21 en 25% van de mensen die komen met een verzoek om een gerechtelijke dwaling te onderzoeken, ook daadwerkelijk aan het eind van de rit worden vrijgesproken. En dat is heel veel. Dat is enorm veel. Ja. Meneer Knoop, waarom een onderzoek in Zuid-Amerika? Nee, Noord-Amerika. Of Noord-Amerika. Ja. Waarom? Het onderzoek naar de oorzaken van de gerechtelijke dwalingen is in de Verenigde Staten in 1999 al begonnen. Aan de Universiteit van New York. Daar is enorm veel kennis opgedaan. Die kennis is in Nederland eigenlijk nog net tot ontkenning gekomen. Dus we zijn nog in Nederland, staan we de vooravond van waar het nu met gerechtelijke dwalingen misgaat. Die kennis kunnen we heel goed gebruiken aan de Verenigde Staten. Die gebruiken wij in onze eigen strafzaken ook. We gebruiken heel veel deskundigen ook uit de Verenigde Staten op het gebied van DNA. Andere sporen, bijvoorbeeld denk aan toxicologie, dus gifsporen, maar denk ook aan pathologie, dus een analyse van sporen op het lichaam. Denk aan schotsporen. In de Verenigde Staten is er heel veel kennis opgedaan die langzamerhand naar Europa doorcijpelt. Dus de Verenigde Staten is voor ons op dat punt een voorbeeld. Wij werken ook samen met het Amerikaanse Innocence Network. Dat is een wereldwijd netwerk dat op pro-deo-basis, dus zonder dat de veroordeelde daarvoor hoeft te betalen, krijgt hij gratis rechtsbijstand van het project waarin wij dus zitten om zijn zaak te onderzoeken. We hebben op Bonaire en op Curaçao een aantal zaken in onderzoek. De zaak van Freelon Pieter is er één van. En daar hebben we dus na 2 jaar lang onderzoek vastgesteld, onomstotelijk, dat de man onschuldig is. De oud-korpschef van Bonaire, de heer Royakker, heeft op ons verzoek onafhankelijk naar het dossier gekeken. We hebben hem niets gezegd en hij is tot diezelfde conclusie gekomen. En heeft zijn bevindingen ook deze week aan het Hof gepresenteerd. Ook daar hebben we gebruik gemaakt van kennis uit de Verenigde Staten. Uit wat daar aan wetenschappelijke gegevens is naar voren gekomen. Wij vinden het ook onze maatschappelijke plicht als advocaten om ook daaraan een bijdrage te leveren. Dus we willen ook heel graag dat hier op Curaçao ons project erkenning zal krijgen van het ministerie. Zodat wij hier ook op diezelfde basis als in Nederland en in Amerika mensen kunnen helpen die ten onrechte gevangen zitten. Overigens, om terug te komen op uw vraag wat onze expertise is, kan ik daaraan toevoegen dat het wel bijzonder is voor ons kantoor en ons Knoops Innocence Project.
dat mijn collega ook hoogleraar is aan de Universiteit van Amsterdam. En vanuit zijn wetenschappelijke kennis ook bijdraagt aan de kwaliteit van de werkzaamheden die we verrichten. En die combinatie van praktijkervaring en wetenschappelijke ervaring maakt het extra goed. Ja, er komen ook vragen vanuit de bevolking, personen die het programma aan het volgen zijn. Vraag eentje, wat denkt u van het selectief vervolgingsbeleid van de OM op het eiland? Wat ook de mening is van een groot deel van de bevolking. Hebben jullie wel een idee? Dat is een lastige vraag. Dat is een mooie vraag. Een hele goede vraag. Ja. Die vraag stellen wij ons soms als advocaten ook wel eens. Wij werken voor het Internationaal Strafhof in Den Haag. En daar worden met name Afrikaanse leiders vervolgd, zoals u weet. Geen leiders uit het Westen. Politiek-militair leiders. En daar heeft de Afrikaanse Unie al van gezegd. En vorige week heeft Mali aangekondigd uit dat strafhof te stappen. En Zuid-Afrika. Omdat de aanklagers daar selectief te werk gaan met zaken. Ja, dus het is een goede vraag. Ga je nu naar hier, dan moet je constateren, kijk, het OM hier heeft natuurlijk een beperkt budget. Zij moeten dus ongetwijfeld selecteren. Waar het om gaat is, zolang je selectiebeleid maar transparant, zolang je de burger maar kunt uitleggen waarom je meneer Schotten wel vervolgt en een andere politicus niet. Leg dat uit. Als je het kunt uitleggen, is het voor de burger begrijpelijk. Maar als je dat in het midden laat, dan blijft de schijn bestaan dat er sprake is van een selectieve vervolging. Dus het is ongetwijfeld zo dat het OM niet alle zaken zal vervolgen of kan vervolgen. Maar in die keuze die het OM maakt, moet ze wel naar de burger uitleg kunnen geven. Dat is belangrijk. Ja, zou je ook iets zeggen over die vraag, mevrouw? Oh nee, ik schaar mij achter dit antwoord. Ja, nee. Politiek veilig antwoord. Zeer politiek veilig. Ja. Oké, kwam er nog een vraagje. Welk was het rol van meneer Gums in deze zaak? Dat is lastig, want dan gaan wij in op de strafzaak. Dat is een goede vraag hoor. Maar die komt aan de orde aan het einde van de behandeling van deze zaak, als wij toekomen aan het houden van het pleidooi. Zie ik eentje die jullie heel goed kennen. Zegt, hey, Knoops is onder meer bekend als advocaat van marinier Erik van Zagers, Wilco, Wiets en Herman, de boys, Puttens, moordzaak. Michael Kuijten, dus is iemand die jullie, of heeft heel goede ervaring met jullie, hè? Hij kent de zaken goed, zo te horen. Ja. Er is veel, weet je, Hilversumse showbiz-moord. Ja, die is in april tot een goed einde gekomen. Ja. Was ook een gerechtelijke dwaling. Ja, zie ik hier ook de naam van meneer Geert Wilders. Behandelde ook de zaken van Geert Wilders. En, klopt, die gaat aankomende week beginnen. De zaak van meneer Wilders, die staan wij ook bij. Ja, ons kantoor heeft, mevrouw Knoop zei het al, een diversiteit aan vakgebieden waar we ons mee bezighouden. Dat zich eigenlijk wel allemaal centreert rond strafrecht. Maar we hebben één gouden regel. Wij staan voor de zwakkeren in het systeem, dat wil zeggen de verdachte. Wij staan geen slachtoffers bij, omdat we het principieel onjuist vinden dat een advocaat aanklager is. Een advocaat is ervoor om de vrijheid van de burger te beschermen tegen een overheid die haar macht oneigenlijk aanwendt. Dat is de rol van de advocaat. Wij zijn een waakhond om de burger te beschermen. We bestaan iedereen bij die bij ons komt. We maken geen onderscheid tussen meneer Wilders of een andere persoon. Het is dus voor ons heel belangrijk om te benadrukken dat wij er zijn om in de rechtszaal ervoor te zorgen dat het dossier op de juiste wijze wordt gepresenteerd en de rechten van de burger worden beschermd. Dat is onze taak. En dat is eigenlijk het hele motto van ons kantoor. En daarom zijn wij dus voornamelijk in het strafrecht actief, omdat daar de inbreuk op de vrijheid van de burger het grootst is.
Kijk, in een civiele zaak gaat het vaak om geld. In het strafrecht gaat het om vrijheid. En het grootste goed wat we hebben is je vrijheid. En de bescherming van je naam en goede eer en naam. Goede naam en eer. De mensen die wij hebben bijgestaan in het kader van gerechtelijke dwang, zoals Martien Hunnik van de Showbiz-moordzaak, die dit jaar is vrijgesproken. Al die mensen streven maar naar één ding. Veel mensen denken dat het om geld gaat. Het gaat om vrijheid. De vrijheid is uiteindelijk het doel. Om maar in het systeem, als je geen geld hebt, wordt het toch moeilijker? Ja, nou, ik ben al heel lang met de minister van Justitie in Nederland bezig om te kijken of daar niet een apart potje voor kan komen. In Amerika is dat veel beter geregeld en wordt door de maatschappij worden deze zaken gefinancierd. Omdat men vindt dat het belangrijk is om gerechtigheid hoog in het vaandel te houden. En zolang je als overheid die zelf soms fouten maakt, en dan niet bewust en opzettelijk, maar het gebeurt gewoon. Waar mensen werken worden fouten gemaakt. En als je fouten maakt en in de rechtszaal tegen de burger bereid bent het vingertje te heffen en te zeggen, zou je je niet schamen voor wat je hebt gedaan, dan vind ik dat als staat je hetzelfde moet doen en het voorbeeld moet geven. En dus ruimhartig moet zorgen dat vanuit de maatschappij deze mensen het recht krijgen om rechtsherstel te bewerkstelligen. En zolang je je handen ervan afhoudt, de fondsen er niet voor geeft, niet bereid bent deskundigen voor deze mensen te financieren, is dat niet juist. Dus zolang ik leef, blijf ik er net zo lang voor streven, voor vechten, totdat er een potje komt, financiën komen, op welke manier dan ook, om deze mensen ruimhartiger te kunnen helpen. Want kijk, mijn kantoor kan zich dat maar 1 keer in de zoveel tijd permitteren, want anders gaan we failliet en dat kan niet. Ik heb salarissen te betalen en gas, water, licht van dat kantoor enzovoort. Er moeten dus betalende zaken binnenkomen. Maar als we het ons 1 keer in de zoveel tijd kunnen permitteren om een zaak gratis te doen, dan doen we dat. En dat zijn de zaken die op dit moment in Nederland en in dit gebied door ons worden behandeld. Een paar jaar geleden hebben we het voor elkaar gekregen om in Bonaire 2 mensen die veroordeeld waren voor de moord op 2 broers, dat was een dramatische zaak, vrij te krijgen. Daar zijn we ook ruim 2,5 jaar mee bezig geweest. Ik heb 4 korte gedingen moeten voeren tegen de Nederlandse overheid, want Bonaire valt onder Nederland. 4 procedures, 4 kort gedingen, om uiteindelijk een schijntje te krijgen om die 2 jongens te kunnen bijstaan. Omdat Bonaire onder Nederland valt, hebben we recht op een toevoeging, gefinancierde rechtsbijstand. Iedereen die in Nederland het niet kan betalen, heeft recht op steun, financiële steun, door de overheid. Tot het hoger beroep? Tot en met het hoger beroep, tot cassatie, tot Sint-Jutemus. En in Bonaire weigerden ze dat. Dus we hebben 4 maal een kort geding moeten voeren om uiteindelijk een klein bedrag te kunnen krijgen om de jongens bij te staan. Een spelongzaak. En die is gelukkig goed geëindigd. Godzijdank. Ja. Het was spelongzaak, wat zei ik? Die zijn niet. Oh, spelongzaak. Ja. Dat zeker. was de spelongzaak. Ja. Het was echt een plezier om jullie hier te hebben. Het was gezellig. Ik hoop dat, hoor. Mag ik? Tijd is over. Mag ik nog één opmerking? Ja, zeker. Mag ik nog 1 opmerking maken voor de mensen thuis? Ja. Het is heel belangrijk dat wij in ons werk de steun krijgen van de bevolking op Curaçao als het gaat om het bijstaan van mensen die ten onrechte zijn veroordeeld. Ik weet uit meerdere bronnen dat er hier meer jongens onterecht vastzitten naast Vrelon Pieter. Die mensen staan wij, zoals Vrelon, gratis bij. Die betalen ons niet. Dat doen wij omdat het onze maatschappelijke plicht is, althans vinden wij, om deze mensen niet in de steek te laten. Dat de politiek daar op dit moment geen oog voor heeft, begrijp ik heel goed. Het is een lastig onderwerp, het is een
ondankbaar onderwerp, omdat de mensen thuis zeggen, ja, maar hij is toch veroordeeld. De meerdere rechters hebben daarnaar gekeken. Dat is zo. Maar ook in Nederland is gebleken dat ook rechters zich kunnen vergissen of soms niet de juiste feiten krijgen. En wij hopen dat we in ons onderzoek, en aan ons project zijn meerdere mensen verbonden zoals dokter Ricardo, die belangeloos, jarenlang belangeloos hun tijd steken om ons project te helpen. En we hopen dat we de medewerking krijgen van de bevolking om, als wij vragen hebben aan bepaalde getuigen, dat we die medewerking krijgen. Het gaat niet om ons. Het gaat om mensen die jarenlang mogelijkerwijs onterecht vastzitten. En daar kunnen we niet het hoofd voor afwenden. En ik hoop dat men begrijpt dat wij hier niet uit Nederland komen om onrust te creëren of te zaaien. Maar we zijn er voor de bevolking, voor de mensen die in de steek zijn gelaten, die nooit geloofd zijn, maar die er wel zijn. Hoe komt het dat jullie het toch zien? We moeten eindigen, maar er komen nog meer vragen naar voren. Hoe komt het dat jullie zien het? Ja? Maar hier hebben we ook advocaten. Wat gebeurt er? Wat is het verschil dan? We werken heel goed samen met een aantal advocatenkantoren hier. We zijn bijzonder vereerd dat we met hen samenwerken. En we moeten de handen ineens slaan. Ook met het OM. Ik heb van de week tegen meneer Ankelaar gezegd, de advocaat-generaal in de zaak Vrij Frolon Pieter, laten we samenwerken. Het OM en wij hebben een gezamenlijk belang. Als blijkt dat er jongens onterecht vastzitten, dan is er één belang. Dat moet worden geadresseerd. Het gaat niet om fouten aan te wijzen of mensen daarop aan te spreken. Want iedereen maakt fouten. Wij maken fouten, de recherche maakt fouten. We zien soms dingen over het hoofd. We moeten de handen in elkaar zien te slaan in dit soort zaken om samen te werken. Zoals in de Spelonkzaak hebben we samen met het OM een fantastisch resultaat bereikt. We hebben 2 jongens vrijgekregen die het niet hadden gedaan. Dat kunnen we hardop zeggen. Dus ook met de advocaten hier werken we heel goed samen om dat gezamenlijk belang te dienen. En alleen zo wordt de rechtsstaat hier verbeterd. En de kwaliteit verbeterd. En krijgt de burger meer vertrouwen in die rechtsstaat. Zeker. Heb ik nog een observatie? Het is eentje die specifiek is van die zaak van meneer Schotten. Dus weet ik niet als jullie een reactie willen geven. Maar hij praat over die jammers. Zegt hij, en die jammers, zijn ze niet selectief? Vraagt hij nou. Of zijn ze niet aan het jagen op meneer Schotten? Want dat vraagt hij, want hij zegt terwijl bioscopen en banken ook jammers hebben vanaf 2010. Ja, dat hebben we geconstateerd tijdens onze bestudering van het dossier. Maar, goede vraag, en ik begrijp dat die vraag opkomt en dat daar behoefte is om onze visie op te krijgen. Maar dat moeten we laten totdat we in de rechtszaal het aan de rechters kunnen voorhouden tijdens het pleidooi. Dus aan het einde van de procedure komen we daarop terug. Het is wel een belangrijke onderzoeksvraag die wij ook bij het Hof hebben neergelegd. Dus de luisteraar die deze vraag stelt, legt de vinger denk ik wel op een zere plek. Maar dat is nu juist de reden dat wij aan het Hof hebben gevraagd, onderzoek dat nu eerst. Want als dat zo is, is dat ook voor de zaak van belang. Dus ook dat is een belangrijke onderzoeksvraag van ons geweest die we hebben geponeerd bij het Hof. Meneer Knoops. Ja. Mevrouw Knoops. Het was echt plezierig om jullie hier te hebben. Dank u zeer. Dank u wel. Ja, dus zou ik graag verder willen gaan met jullie. Maar oké, die tijd om te einden is gekomen. Heel hartelijk bedankt. Dank voor uw uitnodiging en ik hoop dat alle luisteraars veel wijsheid toegesproken krijgen van ons. En nogmaals, we zijn bijzonder vereerd dat we hier mogen zijn. En we hopen vaker te mogen terugkomen. Dankjewel meneer Knoops. Fijne dag verder en we hopen elkaar nogmaals te zien in deze studio. Dank u wel. Ja. Eerder dan. Esse tabete pareja Knoops, abogado ng manera na bisa renombra nung ene man no list wo di ture kaso ng
bufete de abogado nang aqui, mi mesmo por alessa turbo, sa mes por escucha, ta quando nanta dengue caso aqui, assim tá, oyente nang, dia mais, outro ponto de enfoque, nós temos conosco, para que knobs de bufete de abogado, knobs aí na Holanda, e mostramos por escucha quando ponto interessante, bem dilante, seguro com a atenção, mas Europa da visa. E sustém o mistério do pueblo de Corsou, mostrando o caso. Cuida curva, Danke.